Kringloopwinkel De Pilaar wordt zaterdag officieel geopend voor publiek. De winkel, onderdeel van stichting Samen is Kracht, is gevestigd aan de Stationsweg 120F in Oostrum. Een winkel openen in coronatijd brengt de nodige beperkingen met zich mee. We hebben echt met een man of 20 vrijwilligers hebben we hier behoorlijk hard gewerkt. De 6e hebben we alles oververhuisd en nu zijn we klaar. Komende zaterdag, de 20e, gaan we om 9 uur open. En we hebben mandjes en die worden ontsmet en dergelijke. Dus we laten maximaal 20 mensen binnen. Normaal was er een feestelijke opening geweest, maar dat is denk ik niet mogelijk, of wel? Nee, dat is helaas niet mogelijk. Nee. Misschien dat het in de toekomst nog gebeurt, maar dat is nu niet mogelijk. Nee. De Pilaar was gevestigd aan de Plataanstraat in Venray, maar moest daar gedwongen vertrekken. Ja, we zaten een jaar of 2, 3 in het oude gebouw van de woningbouw. Dat is laatst een keer verkocht. En toen werd ons de huur opgezegd, dus toen moesten we op zoek naar een ander pand. En dat is dit geworden. Het is een stukje duurder, een heel stuk duurder dan het vorige pand. Dus ja, we hebben er wel even over na moeten denken of we dit zouden doen. Maar opgeven, de stichting opheffen was geen optie. Ja, wat kunnen mensen zo wel krijgen? Ja, eigenlijk alles. Eigenlijk alles. Alleen ja, het grootmeubel, er staan nu wat kasten, maar dat is in principe niet de bedoeling. En klein meubel en eigenlijk verder alles wat je maar kunt verzinnen. Ja, en kunnen mensen spullen komen brengen of hoe werkt dat precies? We hebben nu inmiddels ingesteld dat iedere zaterdag zijn hier extra mensen aanwezig die de spullen aannemen. En dan mogen de mensen spullen komen brengen, de rest van de week niet. Je werkt met een groep van 20 vrijwilligers. Ja, waar bestaat die groep uit? Het zijn eigenlijk bijna allemaal mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt, ongeveer 85%. Bijna allemaal mensen die geen vaste baan hebben, op een paar na. Ja, die hebben hier een plek om toch hun daginvulling te krijgen. Iedereen wordt hier in principe geaccepteerd. Ja, met welke mankement er dan ook is, psychisch of lichamelijk. Er zijn ook mensen in een scootmobiel die hier werken, dus ja. En kun je ook meer mensen gebruiken? Altijd. We kunnen altijd meer mensen gebruiken. De plannen zijn er om wat meer opengaand nog, op de andere middagen ook. Dus we kunnen altijd mensen gebruiken. Vanaf zaterdag is de Pilaar te bezoeken. Iedere dag van 9 tot 12 en de dinsdag en de donderdagmiddag van 1 tot 4.